En welkom bij episode 5 van UAC Season 1. Vandaar de kerk. Spanning. Nog 5 man over. Zijn al 3 weg. Waar ben je eigenlijk? Want ik ben doorgesprint. Ja, ik ben hier. Oh ja, oké. Ik ben een stukje door. Nou, we gaan even kijken bij 0-0. Yep. Kijken of er toevallig iemand is. Af en toe heel weer even de grond in kijken. Wacht even. Gaan we even checken. Stuur. Wacht, ik zie een beetje door de grond heen. Gelukkig zie ik geen mensen. Oh zo. Ja, zeg maar, dan stupid X-ray mod die aan staan. X-ray. Daarom dat we nu al Sharpest 3 en zo. Ja. Ik heb 5 dunjes gevonden. Ik zie trouwens, als je trouwens ook nog eens kippen ziet, gewoon killen altijd. Kippen, yep. Killen. Altijd kippen. Heb je trouwens het eten meegenomen met de furnaces? God damn it. Dat is nog iets waar wij nog een beetje aan moeten werken eigenlijk. Gewoon alles uit de furnace pakken. Dingen uit de furnace halen. Dingen meenemen als je ergens... Waar is de kip naartoe gegaan? Er is een kip die heeft me echt... Oh, hij heeft me echt goed geduwd. Kom hier. Wat? Ah, zeg maar, hij ging eerst de berg op. En toen ging ik de berg op, toen ging de berg af. En het was een kwijt. Gewoon een sneaky guy. Oké, kom, ik zet achter je aan. Tommy die is volgens mij nu echt gewoon aan het enchant als een gek hoor. Ofzo. Oh, nu wacht. Ja, wacht, hij heeft blaze gevonden, dus hij heeft zijn stronghold. Heeft hij waarschijnlijk al netherwards. Hij kan al een wacht, zou je dat dan niet zien als een chant? Wacht, heel even, even snel checken. Ja. Krijg je dan daarheen een chant van? Into fire, local brewery moet daarna komen. Dus als die potions gaat brewen, dan krijgen we het te zien. Die moet erna komen? Ja, die komt erna. Die komt na into fire, die heeft Tommy. Dus als die potions brewen, dan weten we er vanaf. Ja. Waarschijnlijk is hij nu nog aan het zoeken dan naar... Of terug, of naar Ward. Alleen nog met deze kant op lopen, is het enige wat ik hoef te doen. Ja. En er zit dat als goed is een klein, dat altaartje waar je ook in het begin zag. Ja, ik zie daar een altaar nu. Daar het altaar. Ja, oh ja, daar is het. Wat een pittig kleine map trouwens. Ja, op zich wel. Misschien de volgende keer wel groter. Ja, we zagen daar natuurlijk naar de muur. Mm-hmm. En hier zien we nu alweer het altaar, dat 0-0 is. Ja, maar dan nog hebben we nog steeds weinig gevonden. Mm-hmm. Oké, onder de grond blijven kijken. Want Tibo en Bart zitten nog steeds onder de grond. Okay. Denk ik. Ik heb geen idee wat ze aan kan doen. Zij weten niet natuurlijk wat wij voor hun aan het zoeken zijn. Ik bedoel, Tony gaan we bijna niet kunnen vinden. Aangezien hij in de nether zit en wij kunnen niet zomaar zijn nether portal vinden. Mm-hmm. Ja, dat is echt gewoon onmogelijk. Maar wat we wel kunnen doen, als we echt voor Tommy willen gaan, is we kunnen wel gewoon obsidian gaan verzamelen, een nether portal maken. En een grote kans dat we gewoon bij zijn nether portal uitkomen. Maar zeer waarschijnlijk heeft hij die wel getrapped. Tommy kennen. Ja, dus we gaan denk ik niet naar de nether toe. Nee. Ik ben nu even op high ground, even gaan staan, een beetje rondkijken. Mm-hmm. Even ik ga even hier zien. Nu op 0-0 naar beneden graven. En dan blok boven me en dan even kijken. Ja, 0-0 staat iets verder bij die rivier, als het goed is. Of je gaat zo. Ja, ik ga van nu hier even kijken gewoon. Even een piste maken en dan met een stukje glowstone uit de nether. Zo, ik zie niks. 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 Ik ook niet. Niks, oké. Okay. We kunnen de andere kant een beetje oplopen. Wacht, Bart en Dingen en Tibo die zagen we wel al toen wij spannen, zeg maar. Mm-hmm. Dus weet je wat ik trouwens ook aan zat te denken eigenlijk, maar ik denk niet dat ik dat ga doen. Is wat? Om van dit pleintje gewoon onze base te maken. Aangezien de toren al van Bedrock zijn, kunnen ze er niet door. Wacht, kunnen we hier überhaupt bouwen gewoon? Ja, oké, okay, mooi. Ja, dat wel. Doen. Nou, ik weet niet, misschien wel, maar ik weet niet, het is misschien een beetje te flauw. Dus. Oh nee. Oh nee, wauw. Nee, ik zou er wel gewoon naast zijn. Ik zou misschien een klein beetje zoiets doen, ja. Nou, zo. Even kijken hoor. Wacht, bouw dan dat zo af, maar ga er niet in zetten of zo om te campen. En misschien als we echt moeten vluchten of zo, dan hierin kunnen. En dan we dan sneller, hoe heet het? Mm-hmm. Dat we dan net als zijn kunnen. Wil je ook wat komst dan? Ja, ik heb een klein beetje. Gewoon 2 hoog hoor, meer doe ik niet. 3 hoog. Oh, we gaan ook echt... Wauw, wauw. Komt dus een beetje... Druk even tap. Oh. Oh crap, what the hell? Ze hebben flink wat gold lopen eten. En Tommy die heeft weer 1 hartje damage genomen. Ja, 1 hartje. Man. Oké.
Maar nu wil ik eigenlijk wel weten waar ze zitten, want ik denk echt dat we in de assault moeten voordat ze nog sterker worden. Ze hebben voor mij nog, ze hebben nog niet een chance, dus dat is een voordeel. Ze hebben wel veel meer leven dan wij, dus we moeten echt, nu moeten we eigenlijk even wachten tot ze hun dingen weg is. Maar wacht, hebben ze nou serieus ieder 2 of ieder 3 codnappels genomen of zo? Ik weet niet. Ik denk dat ze daarop hebben gefocust, eerlijk gezegd. Mm-hmm. Het probleem was, we hadden dus aan het begin geen appels, anders hadden we waarschijnlijk ook nog wel die extra golden apple ge... Mm-hmm. Ja, en dan hadden we inderdaad dat kopen. We hebben echt zoveel golden. Dang, ja. En wacht, aangezien ze... Wacht, waarschijnlijk hadden ze eerst gaan caven, dus... Wacht, Bart is niet vol. Bart zit op 9,5 hartje. Ja, maar Timo is waarschijnlijk, vol. Waarschijnlijk ja. Zit ze nu boven de grond. Ja, grote kans. Ze hebben nu net appels waarschijnlijk gehaald. Mm-hmm. Trouwens, dit zou ik even zo... Waarschijnlijk hebben ze net appels gehaald, of... We moeten echt gewoon op zoek gaan naar bomen met appels en zo. Ik denk dat dat onze beste lead is naar... gewoon een beetje uitstippen voor ons, dan we al weten hoe en wat. Ah, dus het is helemaal goed. Gewoon zo, dan sprinten we hier naar boven en dan zo. Oh, kijk, nee, dit is echt slim. We moeten gewoon zo doen. We moeten hier in, zo, en dan moeten we hier opspringen. Ja, klopt. En hun komen en dan vast te zitten. Ja. Wacht, doe dan zo. Zo, zo. Zo. Oké, I'm fucked. Tommy is fucked, zegt hij. Oh. Dus dan doen we zo, zo. En wij moeten hier dan uitspringen, dan we niet in dat gat pleuren. En dan hopen dat als mensen dan hier achter ons aankomen, dat ze wel in dat gat pleuren. Ja, ja, ja. Oké. Okay. Maken we hier nog even zo? Even ja, dat we er makkelijker bij kunnen. Want zo, dan kunnen wij er makkelijker bij. Trapped in nether. Hij is Tommy trapped. Volgens mij heeft een guest... heeft zijn portaal verblazen. Dat is dan mogelijk. Ik heb dat trouwens een keer gehad bij Netherquark, een paar episodes geleden. Dan blies een guest een nether portaal op. Ik was zo, ja, ik ben fucked. Maar die guest bleef maar schieten. Toen heeft die guest hem ook weer aangeschoten. Lol. Dat kan dus blijkbaar. Dan wist ik niet eens dat de guest hem ook weer aan kon schieten. Oké. Okay. Zullen we... Even een beetje, maar... Ja, we gaan een beetje rondkijken. Ik wil echt een beetje wat mensen vinden. Tommy, die zit in de nether. Die zal er waarschijnlijk ook niet meer heen gaan. Wacht, waar vonden we de oak trees? Want er zijn, ik heb niet heel veel oak trees gezien. Die Die kant op, denk ik. Ja, hier. Hier terug. En dan die kant op, denk ik. Richting het noorden. Ja. Ja, ik denk dat dat de beste is. Ook wacht, heb je nog veel eten? Ik heb niet zo heel veel eten meer, trouwens. Ik heb... Ja, de eten zit dus nog in die oh. Ik heb 4 steaks en 6 cooked pork. Wacht, we gaan ook terug naar de furnace als we naar daar gaan volgens mij, of niet? Wacht, waar hadden we dat allemaal gemaakt? Meer naar rechts, naar het oosten toe. Ja? Ja, daar zat de village en stuff. Oh ja, tuurlijk. Helemaal terug naar die muur moesten we nu. Ah. Man. Weet niet. Hoeveel eten heb jij nu nog? Ik heb 3 steak, 3 ongekookte steak en that's it. En wacht, ik heb nog wel brood. Ik heb 4 brood. Op zich is het toch goed. Hoeveel heb jij nog? Oké, ik heb 4 steak, 6 cooked pork en een spider-eye. Een spider-eye, yes. Oké, maar ik ga dan wel gewoon naar die flower fortress. Beter gaan we echt een beetje daarin. Kom je? Ik hou het zeg maar wel vanaf hier in de avond. Oh, je zit helemaal daar zo hoog. Maar dat ik zie of ze er aankomen. En als ze aankomen dan, weet je, of iets in de richting. Sorry, ik loop wel met je mee. Oh, ik zie ze, ik zie ze, ik zie ze, ik zie ze, ik zie ze. Kom terug. Diamond Sword had dingen. Ik zag één iemand. Waar zitten ze? Bij de plains. Bij de plains, oké, kom eraan. Kom naar het noorden. Oh mijn god. Ja. Ik zag één iemand lopen. Ik zit nu aan de rand van de desert, bij de... Ja, ik ook. Maar daar zo, kom hier. Ja. Ja, daar zitten ze allebei. Ze zitten bij de dingen. Oké. Okay. Hoe heet het bij de savanne, daar zo. Onder aan die berg staan ze. Oké. Okay. Wacht, hoeveel arrows heb je? Ik heb 25 arrows. Probeer te schieten ofzo? Of gaan we gewoon nog proberen? Waar zitten ze? Daar zo. Daar zo, bij die berg daar. Daaronder. Aan de onderkant van die berg zaten ze net. Kijken of ze nog steeds zitten. Zijn er niet meer... Zijn ze daar naar beneden gegaan? Voor mij hebben ze daar hun grot. Heb je... Wacht, bucket. Hier zit lava. Snel. Ja. Pak shit. Wacht, ik heb bucket. Nee, jij hebt de bucket. Ik heb de bucket. Oké, daar. Pak de lava. Pak lava en we gaan erop af. Heb je het? Ja. Oké. Go. Volgens mij zijn ze daar de grond te gegaan. Daar zijn ze. Oh, ze zitten er.
Sneak. Kom naar mij. Ze zitten echt gewoon vlak achter de muur. Ze zien ons niet. Kom hier. Dit is echt zo'n grote ambush. Kom. Moet echt... Oh, blijf daar. Blijf bezig zijn. Oh, hij komt naar buiten. Engage. Ik heb een git. Hij gaat terug. Go. Sharpness 3, bitch. Oh nee, crap. Ik kan niet rennen. Ik kon niet draaien. Shit. Ah, geschoten. Dang it. Ja, dat was zo slecht. Ik ook hoor. Ik draaide niet goed genoeg mee. Dang it, voor mij was hij wel low. Bart, nog maar op 16 nog, Bart. Dang it. Ik had die bal in zijn rug geschoten. Alleen, ja, nice. We hadden niet... Maar ik dacht, dit was zo mooi. Als ze niet naar buiten waren gekomen, dan was het perfect geweest. Als ze niet buiten waren gekomen, had ik er een lapen voor gelegd. Ja, sorry. Dat, God dang it, man. Dit was wel goed. Het was zeker goed, ja. Zeker. We hadden heel erg pech met het begin. Aangezien we geen eten hadden, geen appels hadden, niks. Toen... Charmers 3, yep. Ja, je hebt ze Charmers 3, yep. GG, Tommy. En Tommy heeft één hartje, één leven is Tommy. Mijn god. Team Roze voor de win. Team Roze voor de win. Ja, Team Yellow heeft het goed gedaan. Team Yellow ja, zeg wel. Tommy zit daar echt gewoon. Oh, hij is een... niet meer Wauw. In ieder geval, ik denk dat dit het einde is. Ja, dit is het einde dan. Dus jongens, bedankt voor het kijken, dit was echt wel vet. Dat is heel erg vet. Even kijken. Vergeet ook even niet, natuurlijk, Kingers kanaal te checken. Ja, natuurlijk, Pixels zien. Ja, inderdaad. Want, En vergeet natuurlijk niet alle andere Nethercrackers ook te checken, van hoe het bij hun ging en zo. Allemaal in de beschrijving. Oh my god. Dang it, ik heb volgens mij Bart ook maar 2 keer gered of zo. Dang it. Jammer. Ja, ik heb één schot. Ik probeer nog te lava houden. Maar... Ja, nee, dat dacht ik al. Ja. Het was echt. Ik vond het zo kut dat. Timo die kwam naar buiten en draaide ook echt recht mijn kant op. Dus ja. Ja. Nou ja. In ieder geval. Yep. Dus. GG. Dit is aan het einde van. Dit is het einde. Roze heeft gewonnen. En. Dan zien we wel in de volgende. UHC. Inderdaad. Weer terug. Dus later. De Maas. We'll be right back.